Welkom terug bij de oude camperwereld. Vandaag zijn we weer te gast bij Rentmobiel in Wesseling in Duitsland. Ik ondervind steeds meer dat het moeilijk is om nieuwe campers te filmen. Bij alle handelaren zijn campers heel snel uitverkocht en staan er nauwelijks nieuwe modellen. Desalniettemin gaan we vandaag toch weer een mooie video draaien hier. En vandaag maak ik een video over een bijzonder speciaal model. Dit is namelijk een prototype van de camperbus van Sunlight. En dit is de Cliff 590 Adventure en is 4x4 aangedreven. En wat totaal nieuw is, dat deze op basis van de Ford Transit staat, dus niet meer op de Fiat Ducato. Bent u nog niet geabonneerd? Vergeet dan alsjeblieft niet te abonneren en zo helpt u ons kanaal groeien. We gaan eerst de camperbus van buiten bekijken en dan gaan we weer een kijkje binnenin doen. Deze camperbus is 5,98 meter lang, 2,11 meter breed en 2,79 meter hoog. En met ongeveer 6 meter lang doet hij niet heel veel onder aan een semi-integraal camper. Er zitten twee klepjes. Het bovenste klepje, daar wordt de diesel bij gevuld. En bij het onderste klepje de AdBlue. Iets naar achteren vinden we achter dit klepje de aansluiting van de 220 volt aansluiting van buitenaf. En hiernaast, achter deze klep, bevindt zich de cassette van het toilet. Achter op de camperbus bevindt zich nog een fietsdrager waarop 2 fietsen geplaatst kunnen worden. Ondanks dat is de camper nog steeds makkelijk van achteren bereikbaar. Nog een handigheidje is, in de achterdeur zit een knop verwerkt waarmee we achter de bus een lamp buiten aan kunnen zetten. En om het instappen te vergemakkelijken is in deze camperbus ook een elektrische trap ingebouwd, waarvan de knop linksonder bij de ingang te vinden is. In deze camperbus ligt een Ford motor, een 2 liter TDCi Euro 6. En deze levert 130 pk. En ook het motorblok is goed bereikbaar van alle kanten. En dit model is uitgerust met Xenon verlichting. De zijdeuren zijn vrij eenvoudig uitgerust, met de mogelijkheid om van binnen de deuren te openen en te sluiten, of de ramen te openen en te sluiten. Ook het dashboard is overzichtelijk, maar eenvoudig. Links vinden we de toerenteller en rechts de kilometerteller. En daartussenin de temperatuurmeter en de tankmeter. Links op het stuur kunnen we de cruise control bedienen, alsmede het volume. En rechts op het stuur bevindt zich de telefoonbediening, alsmede de bediening van het menu. Links bij het stuur bevinden zich alle knoppen om de verlichting te bedienen, alsmede de lichtsterkte. En de knop daarnaast, daarover kunnen we de spiegels afstellen. Deze camperbus is handgeschakeld en beschikt over 6 versnellingen. En links daarvan bevinden zich nog een aantal knoppen waarmee je de parksensoren aan en uit kan schakelen. In het midden bevindt zich de multimedia center die makkelijk bereikbaar is. Met touchscreen. Hierover kunnen we de radio bedienen, de telefoon, het navigatiesysteem en andere mobiele appjes.
En kunnen we via eindstellingen, oftewel instellingen, alle andere zaken instellen. En iets daaronder, daar bevindt zich de knoppen voor de airconditioning en de verwarming. Verder nog een heel handig vakje in het midden om eventueel spulletjes op te kunnen bergen. Voor bij het dashboard, uit het zicht, bevindt zich hier nog een USB-poort en een 12 volt aansluiting. En kunnen hier nog zaken neergelegd worden. Die zijn wel mooi uit het zicht. De stoelen zijn zeer luxueus afgewerkt met leden en stof. En boven de cabine bevindt zich nog wat opbergruimte. Deze camperbus is toegelaten voor 4 personen. En heeft een behoorlijke ruime zithoek. En ook de tafel kunnen we een stuk langer maken. En zo kan iedereen met zijn bordje fatsoenlijk aan tafel zitten. De vloer is prachtig afgewerkt in een plankenstructuur. En onder de zitbank bevindt zich de groepenkast en de gaskranen. Boven het zitgedeelte is er nog een mogelijkheid om spullen op te ruimen. Voor het zonlicht van buitenaf is er een prachtig dakraam. Naast het zitgedeelte bevindt zich nog een redelijk groot zijraam en volledig is uitgerust. Deze camper is volledig beveiligd voor inbraak en hier zien we dus een contactschakelaar op het raam. De keuken is super slim ingericht. Er is ontzettend goed nagedacht over de ruimte. Boven de spoelbak daar is een plaat geplaatst die je kan gebruiken als werkruimte. Het gasstel beschikt over 2 gaspitjes en er is een behoorlijke ruime spoelbak aanwezig. Boven het keukenblok nog voldoende ruimte om spulletjes op te bergen. En alle kastjes sluiten met soft closing. Links onder het keukenblok bevinden zich 2 poorten voor USB-aansluiting en 2 keer 220 volt stopcontacten. Verder nog een kastje, een lader voor het bestek en daaronder ook nog een ruime kast. En rechts onder het keukenblok is een prachtige kleine Dometic koelkast ingebouwd met ingebouwd vriesvak. En onder de bovenkastjes bevindt zich nog een prachtige ledlamp. En boven de spoelbak bevinden zich nog haakjes die versteld kunnen worden. En als je maar een beperkte ruimte hebt, moet je goed nadenken over hoe je deuren gaat laten openen en sluiten. Hier hebben ze daar ook goed over nagedacht. Namelijk om naar de douchecel te kunnen, hebben ze hier eenvoudig gemaakt van een klapdeurtje. En deze ruimte kan je gebruiken ook als douchecel. Dan is dit hier de douchekop. En hierboven kan je een gordijntje volledig rondom sluiten. En zo blijft het toilet droog. Binnen de douchecel aan de zijkant nog een klein raampje. Dat ook weer volledig is uitgerust. Alsmede een dakluikje. En boven de wasbak bevinden zich nog heel veel kastjes. Alsmede onder de wasbak. Het geheel is prachtig afgewerkt. Achterin ligt het bed hartstikke comfortabel. Ik heb hier genoeg ruimte ook nog, zoals hier bij de kastjes bij mijn hoofd. En ook in de lengte is de ruimte prima in orde. En hier kunnen met gemak 2 mensen slapen. Aan het voeteinde bevinden zich 2 ruime kasten. Alsmede een buitenraam die volledig is uitgerust. En aan de zijkant bevinden zich 2 netjes waar ook nog allemaal spulletjes in opgeborgen kunnen worden.
Aan de kopse kant ook nog 2 grote kasten. En aan het hoofdeinde bevinden zich 2 leeslampjes die versteld kunnen worden. En voor licht van buitenaf bevinden zich nog 2 kleine dakraampjes, die beide volledig uitgerust zijn. En onder het bed bevindt zich nog behoorlijk wat opslagruimte, waar je van alles en nog wat kan meenemen, en haken in de grond om zaken vast te zetten. En in de ruiten van de achterdeuren zit ook nog een verduisteringsgordijn. En als je op gas kookt en op gas stookt, dan heb je natuurlijk ook nog een plek nodig voor de gasflessen. Achter dit deurtje, daar bevinden zich de gasflessen. Er kunnen hier 2 gasflessen geplaatst worden. Wat jammer is dat er geen gebruik is gemaakt van de crash sensor. En boven de deur, daar bevindt zich het paneeltje om de combi Truma te bedienen. Alsmede het paneel waarover we de accu's kunnen controleren, de grijswatertank en de verswatertank. En wat kost deze camperbus zoals die hier staat in deze uitrusting? Voor deze camperbus betaal je nu €68.500. Dat klinkt natuurlijk veel, maar is natuurlijk ook veel geld. Maar er zitten ook voordelen aan het hebben van een camperbus. Een camperbus zoals deze kun je natuurlijk gewoon het hele jaar gebruiken als je gewone voertuig. Het hele jaar door heb je natuurlijk kosten aan een camperbus. Maar die heb je ook aan een gewone auto. Verzekering, wegenbelasting, al dat soort zaken, die heb je ook met een gewone auto. Het grote voordeel is dan dat je dan tussendoor ook nog lekker weekendjes uit kan of vakantietripjes kunt maken. En als je ergens op bezoek gaat waar er geen slaapruimte is, heb je je eigen huis bij je. En een ander pluspunt natuurlijk is dat je deze camperbus overal mag parkeren het hele jaar door. Dus je hebt niet te maken met dure stallingen. Weer hartstikke bedankt voor het kijken naar deze video. Volgende week staat er uiteraard weer een nieuwe video voor jullie klaar.